Dokters van de Wereld zet zich in voor een wereld waarin een gelijke toegang tot zorg een feit is. De leden, medewerkers en vrijwilligers van Dokters van de Wereld zetten alles op alles om verslag uit te brengen en te getuigen over wat we zien en de mensen die we verzorgen te begeleiden richting sociale verandering. Die verandering is gebaseerd op sociale rechtvaardigheid, een gelijke toegang tot zorg voor iedereen, respect voor de fundamentele rechten van de mens en solidariteit. In elk van onze acties empoweren we mensen met een kwetsbare maatschappelijke achtergrond en gezondheid. Zo kunnen de mensen die we ontmoeten hun eigen gezondheid in handen nemen en hun zorgrechten afdwingen. Wij zoeken ook naar evenwicht. Een evenwicht tussen binnen- en buitenland, tussen urgentie en lange termijn, tussen medische expertise en terreinexpertise, tussen overheidsfinanciering en privédonaties. Dit evenwicht draagt bij tot onze meerwaarde en uniek DNA. Wij streven naar onafhankelijkheid. Onafhankelijkheid van elke politieke, religieuze of financiële macht, zowel in de keuze van onze programma's als in onze manier van werken. Engagement, sociale rechtvaardigheid, empowerment, evenwicht en onafhankelijkheid zijn de waarden die onze organisatie vormgeven. Iedereen bij Dokters van de Wereld draagt ze hoog in het vaandel, beschermt ze en neemt ze elke dag mee in hun werk. Deze waarde volgen houdt in dat we waakzaam moeten zijn en moeten anticiperen op bepaalde fenomenen die we liever willen vermijden, maar die inherent zijn aan de wereld waarin we leven. Corruptie bestaat in alle landen, in alle sectoren van de samenleving en in vele vormen. Fraude, afpersing, machtsmisbruik, vriendjespolitiek. En het gaat lang niet altijd om geld. Wanneer we spreken van corruptie, is er altijd een transactie en een tegenprestatie in het spel. In de vorm van geld, gunsten in natura of andere voordelen. We zijn ons bewust van de risico's en uitdagingen die corruptie met zich meebrengt voor de activiteiten van Dokters van de Wereld, onze geloofwaardigheid en ons engagement bij de mensen voor wie wij ons inzetten. Daarom willen wij de risico's en de gevolgen hiervan beperken. Wij sensibiliseren onze doelgroep en partners en trainen onze medewerkers in interne controlemechanismen. Wij maken hier een gedeelde verantwoordelijkheid van op alle niveaus van de organisatie. Belangenconflicten kunnen zich op alle niveaus van de besluitvorming voordoen. Zodra een individueel, professioneel of politiek belang van een van de besluitvormers de belangen van de organisatie kan schaden. Onze procedure houdt in dat elk potentieel belangenconflict gemeld wordt aan het directiecomité of aan het coördinatieteam. Zo zorgen we ervoor dat een eventuele relatie niet in het voordeel speelt van de persoonlijke belangen van een van de betrokkenen. Het doel van deze aanpak is om de betrokkenen te beschermen en dat hen achteraf geen twijfel kan worden verweten over hun persoonlijke belangen. Preventie- en interventiebeleid wat betreft seksuele uitbuiting en misbruik. Dokters van de Wereld België pakt ongelijkheden aan. Ongelijkheden tussen mannen en vrouwen staan bij ons centraal. Alle medewerkers van Dokters van de Wereld zetten zich dan ook in om onze waarden van integriteit, eerlijkheid en respect uit te dragen, zowel in hun beroeps- als in hun privéleven, telkens wanneer deze ongelijkheid kan of dreigt te worden gelinkt aan de organisatie. In de context waarin wij werken, gebruiken en misbruiken humanitaire medewerkers immers soms hun dominante positie. Het probleem is niet seks of betaalde seks, maar de uitbuiting en het misbruik van een dominante positie. Om ons engagement op dit gebied te verduidelijken en te versterken, hebben wij een integriteitshandvest ondertekend en een bestrijdings- en preventiebeleid tegen seksuele uitbuiting en misbruik opgesteld, PSEA. Wij leiden onze medewerkers op en informeren hen uitgebreid en sensibiliseren alle actoren met wie we samenwerken om deze fundamentele beginselen te respecteren. Om de strijd aan te binden met deze fenomenen en onze waarden te beschermen, zetten wij vooral in op communicatie. Wanneer waarneembare situaties kunnen leiden tot corruptie, uitbuiting of seksueel misbruik, of zelfs gewoonweg misbruikend gedrag, en wanneer deze feiten betrekking hebben op een lid van de organisatie, een partner, een leverancier of een begunstigde, moedigen wij uitwisseling aan met uw verantwoordelijke en of via de waarschuwingsprocedure door een e-mail te sturen naar abuse@medicindumonde.be. De informatie wordt vertrouwelijk behandeld. De informatie zal worden onderzocht. De anonimiteit van de betrokkenen en de klokkenluiders zal worden beschermd. In geval van een ernstig en bewezen schending
zal de organisatie zich voor de formalisering van haar beslissing baseren op de geldende wetgeving in het land. Hoewel wij elke inbreuk op de integriteit van goederen en mensen veroordelen, is Dokters van de Wereld zich bewust van de complexiteit van zijn werkomgeving en van het feit dat dergelijke situaties soms echte ethische dilemma's kunnen vormen. Daarom zijn wij vooral voorstander van dialoog en transparantie. Om een rechtvaardige en vredige sfeer te behouden, moeten we eerst en vooral het goede voorbeeld geven en met elkaar praten.